Hey doe! Het is tijd voor... Check! Het is tijd voor check! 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 Shock en ontdek! Een boek lezen is prachtig, maar een boek schrijven is misschien nog wel zo mooi. De groepen 8 van Verwerp de Radiel had zelf een verhaal kunnen over helden en de mooiste verhalen komen in een spiksplinternieuw bennenboek. Wij mochten bij 12 van de schrijvers mee naar de drukkerij om te zien hoe het haar een eigen boek maken wordt. Mijn mem is mijn heldin. Dat is altijd al zo geweest. Ze stiert echt altijd voor mij klaar. Ze troost het me als ik verdrietelijk ben. En als ik denk dat ik wat net ken, moedigt ze me aan. Als ik haar zich leid zie, denk ik, wat ben ik blij dat dit mijn mem is. Kom mij, vlug naar Paken dan. Ze draven vlug naar Paken. Paken, wat moeten we nou eigenlijk doen? Kan blijven, antwoordde Paken. Paken, een lieds vraag je nog. Nou? Hebben we hem ook een pistool of zo? Kammer en Amber hebben elke verhaalskreun van het nieuwe boek Helden. Dat wie al moeilijk genoeg, maar een boek Meidje, dat is echt net zo makkelijk. Bij drukkerij Brandsma in Verwert weten ze hoe dat mat. De letters op het papier drukken is net zo ingewikkeld. Maar de boetekant, het omslag, dat is een oorverhaal. Voor het boek Helden is een prachtig ontwerp maken. Dat ontwerp moet eerst op een drukplaat zetten worden. Dat gebeurt in deze machine. En dan komt het eruit. Nou, en dan wordt het klaar. En dit gaan we de aanstaan drukken. De plaat moet op een cilinder in de drukperslijn worden. Dan brengt de machine de inkt op de plaat en die drukt dat weer op het omslagpapier. Er binnen 4 platen die elk een eigen kleur inkt broeken. Nou, wat stomen eruit, Helly? De helft is de bovenste tel eruit. Ja, pak hem een beetje, hè? Dan komen de eerste omslagen van het jocht. Zo komt het boek eruit te zien. Een magisch moment voor zelfs voor de schreeuwers. Nou moet het omslag aast nog om het binnenwerk, het papier heen makken worden. Intussen kan jouw Kammer en Amber alvast een vatproefje van wat wij in het boek lezen kunnen. Kammer had een spannend verhaal verzonnen. Een zwartkleide man sprong de kamer in, met een pistool. Hey doder, bist du de enige hier? Raasde hij. Ja, ik ben de enige hier. Mij komen dan. Het begint zo met een verhaaltje voor het slapen gaan, een detective verhaal. Dan gaan ze op. Ze denken dat ze dromen, maar het is niet echt zo. Hoe had je dat betocht? Nou, ik dacht eraan, dus toen een beetje vloeps, het kwam in mijn hoofd. Mijn vader is er ook erg goed in, dus misschien zit het er een beetje in mijn genen. Ik jou die nog 1 kans. Als net thuis zit ik dwars door die kop in. Leer me nou, ik ben hier echt alleenig. Nou giest er echt aan, roept de man. En dingen mij de zin doen, dat ze graag. Amber had een gedichtskreun over haar eigen heldin. Mijn mem is gewoon mijn heldin. Ja, mijn mem weet hoe ik ben. Waarom had je gehoord hoe je bent? Nou ja, ze helpt me met een heel soort ding. En ja, ik kan haar heel erg vertrouwen. Ja. Is het echt een grote vriendin, een grote heldin? Ja, echt. Ja? Mijn mem houdt van mooie bloemen en van haar mooie tuin. Mijn mem houdt ook van bissen, van uw kat het meeste. Ja, mijn mem is mijn grote voorbeeld. Hij maakt een boek van mij. Nou ja, Elise, we rennen hier zit maar in het Wiekelenbos. Ja. En daar zit je gewoon helemaal vol met vleermuizen. Echt weer? Ja, echt weer. En waar zitten ze dan? Ja, waar zitten ze dan? Nou, je bij Galix hier in zo'n hele grote dikke iek zitten ze. Zitten ze erin? Ja, tja, dat is Hey, heel Elite, makkelijk. wat heb je daar? Reinoud, we zijn op zoek naar vleermuizen, hè? Ja? Ja. Nou, je kan je heel goed zien. Die zwarte troep die daar lijkt, dat is in feite de mest van een vleermuis. Dat is poep? Dat is poep. In dat gat wat in die BM zit, daar zitten dus maar zo'n 50 vleermuizen. Ja, 50 ja. Maar wordt het nu altijd overvregen, hè? Want je zegt het nou zelfs al, als het skiemert, dan zul je vleermuizen. Ja.
Maar nou zullen ze niet. Waarom komen ze dan pas naar boeten toe? Nou, in de nacht is het zo dat er gewoon volle meer insecten binnen dan hoe die. Oh. Dus ja, er binnen gewoon een hele protte nachtvlinders binnen er. En er binnen gewoon een hele protte meren en dat soort woord wat 's nachts vliegt. Ik wil eens even zien wat hij er aan het doen is. Nou, dat vind ik ook niet. Succes. Wat is er daar aan het doen? Ik zou graag deze vleermuiskast controleren. Dat is een vleermoeskast, hè? Ja. Want wij zijn net bij een BM-West en daar zit een vleermoesen in, maar dit is tromezen maken. Ja. Waarom? Nou, om een extra plakje voor de vleermuizen te aan. En nou, gewoon nieuwsgierig om te zien wat ze daar nog binnenin doen. Ja, er zit eentje in. Ja, ik zag hem. Eentje maar. Eentje, ja. Waarschijnlijk is dit een mandje in deze periode. Ja, ook zitten de mandjes in lietsere groepjes, afvallig Oké. rond de grotere groepen heen. Want de vrouwtjes zitten dus alle hier bij elkaar. Die zitten lekker knus bij elkaar, ja. En hoe kan het nou dat hij op zijn kop om zijn poortjes heen kan? Ja, ze hebben de klauwtjes. En als de sliept ontspannen is, dan ben die pees en saspand dat er gewoon eigenlijk in rust. Als een heekje hing het. En dat er dan een groefje of ja, dan hing het er gewoon op de kop. En in dit hokje had je ook groefjes maken? Ja, bij deze kast is dit eigenlijk de aanvliegplank. Ja? Die komt er onvliegen en dan kroept er hier omheen. En dan helemaal bovenin de giet op de kop hangen. Dan ben ik wel heel benieuwd naar zo'n hok met al die vrouwtjes. Nou ja, daar heb ik niet van. Ja? Daar kunnen we wel even heen. Dus hier zitten de vrouwtjes. Altijd goed, goed. Er zitten hier flink wat vrouwtjes in, ja. Oh, hier is ja, al ja. Zo, daar komt er... Meetjeboel. Oh, ik vind het gewoon spannend. Oh! Jeetje. Wat een hoop. Hoe oud worden vleermuizen eens? Nou, deze ras vleermuizen die kunnen ook wel 9 of 20 worden. Zo. Ze vindt het net leuk, hè? Nee, ze beginnen nou aardig wel reizig te worden. Met ze maar maar reis dan ook verder, hè? Ja, we sluiten hem houden. Oké, ik ga even verder. Dankjewel, hè? Ja, Rien. Hey Aliet, ik kies hier piepen jaren. En trouwens, er staan nog wat ben achter die. Kies je niet even schrikken laten mij wat vleermuizenpoep? Ja. Mag je misschien... Hij neemt de onderste plank van het hokje van die vleermuizen mee. Mag je misschien hoe die eruit ziet? Zo. Ja. Dit is dus al die vleermuizenpoep, toch? Ja, we mogen uitwerpen en urine. En urine. En ik zeg het krijgt boven ekkel, maar dan ren ik van die lietse wiermkes en michtjes. Ja, wat stond dat? Ja, hoogst het? Ja, het stond. Oh ja, als het dichterbij, ja. Als het Nou, dichterbij Sam, we komt. gaan weer eronder op heen. En dan maak ze hem skiernek, hè? Ja, Ja. als dank. Ja, als dank inderdaad. Hé, maar hij je wel eens vaker vleermuizen jongen? Ah, één keer elkaar voor dat toen. Is kokst, hè? Ja, dus kok ik wel. Maar een heel soort mensen, Ja. die binnen best wel bang voor vleermuizen, hè? Ja. Jim ook? Nee. Nee, je bent ook wel eens stoer, jongens. Ik ben het bang. Je bent echt de bikkels, toch? Ja, dat dacht ik al. Nou, Reinoud, dat is net die jinnige bikkel. Jongens, super bedankt, hè? En tot de volgende keer. Ja. Doeg! Hey Aliet, bedankt en online weekend. Check, show en ontdek. Vliende weekend hier bij de kampioenspeler El Macrini in Trekkie. En deze keer is het de beurt aan de spelers van SC Heerenveen. Dag allemaal, ik ben Sven Kums. Ik speel bij Heerenveen en ik ga vandaag een trucje voor jullie doen. Ik ga de bal op mijn voet leggen en tussen mijn benen knellen en dan ga ik hem proberen terug naar voren te brengen. Op basisschool de Gielgorde in Mantrum binnen ze net al in de boeken ontlezen. Ze maken er daar een heel project van. Ze brengen de helden uit die boeken zelfs te leven. Ja, een boek lezen is leuk.
Maar het wordt vanzelfs pas echt spannend als de haatpersoon van een goed verhaal zelfs van die noos komen te staan. En als het dan echt nog Harry Potter is, die met zijn tjoendeskunsten de helden van het licht brengt, tja, dan komt een boek echt te leven. Welkom op Zwijnstein. Wij hebben voor middag een hele speciale middag. Wij gaan toveren. Wij toveren helden uit boeken. De eerste spreuk. Expelliarmus! En waar bist u? Ik ben Kikker. En uit welke boek komst u? Uit Kikker. Applaus! Lumos! Maxima Bombarda! Avada Kedavra! Lantezucht! Filipendo! Stil op jacht. Hé Ronja, jou het mes nou even? Het mes? Dat heeft toch zelf? Het doos voor het lesbroekt. Net weer. Ik zei toch dat ik het net heb? Ah, je de leerst. Oh, ren naar de bliksem. Weet je wat ik ben? Ik ben Ronja, de roversdochter. De band van OBS de Gielgworden hebben alle jaar een boek lezen. Torek en Wolf. En waar gaat dat over? Voor een jonkie die in een woud wennend en op avonturen in het woud beleeft. Ze mogen eigenlijk niet heel dicht bij mensen in de buurt komen. Want dat had zijn vader gezegd. Had het boek echt een echte held? Nou, ja. Torak en de wolf. Vond je het een mooi boek? Ja. Waarom? Heel mooi. Omdat alles goed gaat op het einde en... Zomerdump. En waar gaat het boek over? Over een famke die gaat naar een soort vakantiehuis, maar het is een strafhuis. Het is wel spannend, maar net echt eng. Ze is wel heel dapper. En ze heeft ook vrienden daar. Die heeft ze daar een soort van ontdekt. En daarmee gaat ze dan op pad. Om die vrouw, om het toch nog leuk te krijgen. Harry Potter en de Steen der Wijzen. Het gaat door Harry Potter. En hij is een tuner, maar dat weet hij zelf net. En dan gaat hij naar een tuneskwal en daar beleeft hij een best wel spannend avontuur. Ik heb ze zelf alles aan lezen en ik vind het hele mooie boeken. Nou, ze zijn heel spannend en gaat over vriendschap wel. En Harry beleeft gewoon hele leuke en spannende avonturen. Hij helpt mensen en hij vecht ook tegen het kwaad. Dat lezen, dat doen ze in leesgroepjes. Dat is hartstikke leuk, want dan kist hem al op praten. Nou, wij hebben vergaderingen houden. En dat was sissen dat gisteren wordt discussiëren. Dus dat ben ik denk van, als hij het net snapt, nou, dan gisteren moet je dan ook praten. En dan is de bedoeling dat je het uiteindelijk wel snapt. Maar ze nou willen hebben om een boek en willen hebben de gekke streken van een held en leidje om de grappen en in spanning zitten van hoe het verder gebeurt. En dan praten we over het boek en dan lezen we soms stukjes voor en zo. En dan denk je, oh ja, dat was ook gebeurd. En toen... Dat is protte leuker. En ik vind het prachtig dat ik zie dat band tussen ik terugwerkje over dat boek. En dat ze vergaderingen tussen belezen. En dat ze op squallen komen, bijvoorbeeld met een zwart wat ze maken over haar een held en een schild. En dat ze daar dus dat het tussen terugwerkt. Juf Janke kent ze alle keer deze boeken. Wat is de tip van juf? De tip van juf? Wat is de tip van juf? Nou, ik vind zelf een hele tip wat Ben op het ogenblik heel erg mooi vinden om te lezen. Dat is Torak de Wolf. Vind ze schitterend. Nou, Harry Potter, dat is een gouden ouwe.
Maar ja, ik ken net één tips, dus ik vind heel veel tips. Maar ik vind eigenlijk dat je de klassiekers lezen moet. Zoals De Kleine Kapitein en Ronja. Dat zijn boeken, ja, die moet je lezen hebben. Dit is alweer het eind van deze middag. Het is weer klerenbare jest. En bij jest jet ik Rijnwetter. En bij Rijnwetter jet deze keer vanzelfs. Nou, wie kent dat niet? Aliet! Hey Aliet! Wat nou? Had het rijnt? Hallo daar Reinoud. Nee, ja, en het liep het zelfs hoe het droeg te bjouwen. Maar ja, wij hebben zoveel buienhonden georganiseerd. Ik dacht, ik ga er door nimmer uit zonder paraplu. Jij bloot het wetterreis al hier, wist je dat? Nou, in de groen vanzelfs. Ja. Altijd wetter toch al hier in de groen bjouwen zo. Dus ook nooit te rennen op een soort van, een soort van wetterbed. Nee Reinoud, de natuur had een prachtig systeem om al dat wetter weer uit te vieren. Wetter dat hier uit de loft op het loon valt, ja, dat zakt het inderdaad de groen in. Maar daar bjoot het net. Want onder de groen ziet het zijn paard naar Boetenta. En naar Boetenta, dat is in dit geval de sleert. Ja, hoor eens even, zei Stono. Ik wei niet in een weiland, maar ik wei in een huis, in een dorp of in een stad. Nou, daar gebeurt ijs precies hetzelfde. Het wetter valt op het dak van die huis. Dan, via de dakgoorten en via de rijmpiepen onze morgen wist wel, rint het ek de groen in. En onder de groen zit een heel stelsel van leidingen die het wetter verder afvieren. Maar die sleert, die rekt het stade gewoon volle vanzelfs met al dat wetter. Dus die maakt het ek weer kwijt. Dus dat wetter in een sleert rint weer naar een gruttere veert. En daar post echt nog volle meer wetter bij, dus dat kan best. En zo rint in heel Friesland, heel Nederland, het wetter via de sleert naar de Vjetten en de kanalen toe. En binnen wij het mooi kwijt. Maar al die sletten, dat binnen de honderden, misschien wel duizenden. Dus die veert, die rekt het echt een keer vol. Geen paniek, de tocht gaat verder. De binnenhuisprovincie een peer plakken met het wetter voortkomen kan. Dat is bij de Lemmer, bij Haas, bij Starum en hier, bij Lauwers erg. Al dat wetter, die miljoenen liters uit die sletten en vjetten, komt hier del en gaat dan verder. Bij leegwetter, dan stiert het wetter in de Waadzee leger als onder de oren komt. Dus, wat doen ze hier dan? Ze zetten gewoon, hup, de sluizen niepen. En dan rint het wetter van die kant zo, hupsakee, de zee in. En ze doen ze dat alle dagen op en ei. En dat is misschien, nou, Joert had het met zijn volle eind. Maar al die buien op al die verschillende plakken bij elkaar, dat is zo volle wetter, dat met heel tijd op en ei afvierd worden. Oors krijgt zo sam maar wie te voeten. Nou ja, dan wist wat er dan gebeurt in Reinoud. Het wetter leidt in zee, de sinus kient erop, het verdampt, de onsteenwolken die worden soms zo zwier dat ze het wetter weer loslitten en dan rijnt het weer. En zo bloot dat altijd maar hoog in. En dus zal ik deze paraplu nog wel eens nodig gaat, denk ik. Hoi! Check, show en ontdek! Vies je een boek lezen soms ook wat te volle van het goeie? Pak dan Check Nice. Het is net volle werk en zeker de moeite waard. Wat? Hast je Check Nice nog net? Stuur dan even een mailtje naar check@omroepfriesland.nl. En dan nog even dit. Het is uitkomen. Het boek Helden mij heldenverhalen. Hey, ga je hem dat er al op squallen daar in Verwerde Radiel? Nou jongens, het is vakantie, dus ik wens je een goede vakantie. Na die vakantie ben ik er weer en doof vanzelfs ik. Hey, houdo! Check, show en ontdek! Waar is de brand? Is al geblust? Ah, jammer man. Jammer man. De superheld die altijd net te laat is.